Beste meesken, allereerst van harte welkom bij deze Frieske Vesper. Mooi dat je hier in het kerken binnen en vanzelfs ik een welkom onder de meesken thuis. Van de jong is Gerben Hoogterp us vakgonger en het wargel wordt we bespielen door Peter van der Zwaag. En van de jong zal de kantorij onder leiding van Rianne Mainardi muziek jongen voor us. Mooi dat je me er ik al hier binnen. En Trintje van der Veer zal de vaderdracht verzwaaien. Ik mag nog even wat zeggen over het huishoud. Want in de papieren liturgie staat dat sprutsen wordt. Alleen nog bij Sjonget van Jong. God van vier en hein is huid. Uit de tuskentieren. En dat is nummer 229. En het komt wel op het scherm en op de beamer. Maar dan weet je hem dat. Dan steek ik nu de kerst op. En dan wees ik je me al jaren uit namen van de commissie een zegende vesper.
Uws helper is de Heer. O God, zocht naar uw zon. Lid uws Heer, jo leefde sjen. O Heer, Jerus gebed. Een psalm, daad dankoffer. Jubel je de Heere ta, do hele ierde, tjen je de Heere mijn bliedens. Kom voor zijn aantlid mijn jubel. Stem het toch smaai dat Hij, de Heere, God is. Hij had us makken,
wij binnen van hem. Zijn volk, de skiep, die er hoort het. Kom uit dank dat zijn poorten in, maar lofzang in zijn voorhaven. Dank je hem, prijs je zijn namen, want goed is de Heere, en eeuwig door het zijn gunst, zijn trouw van ouder op ouder.
Het evangelie van Joert is uit de bergreden van Lucas. De bekende woorden van Jezus die zei, haf je me vijanden leer. En dat liek het haast, dat is, wat je iedereen vreegt, dat is sympathiek. Dat klinkt sympathiek, maar dat is eigenlijk een onmogelijke opdracht. Het liek het een morele illusie. Want uw karakter is vaak oors. Jeder eeg om eeg, tosk van tosk, dan de oren wang takeren. Maar soms moet je ook zeggen, het kweer maat stopje, er moet een grens gesteld worden. En dan heb ik het net over de Oekraïne en Gaza, maar je gewoon in Ljouwert. Gevallen van bennenmishandeling, vooral je die misbruikt worden. Mensen die op straat in elkaar slijnd worden, omdat ze er gewoon oors uitzien. En met deze gedachten is dat woord van Jezus, haf je met vijanden leef en keer de oren wangt daar, eigenlijk zijn onbegrijpelijke Bijbelvers. Maar de leerte van Jezus is net een soort love en peace en een emotie. Maar leefde in de Bijbel is er eigenlijk echt de zwarg en de solidariteit en het waarderen van mensen. De Pauluskerk in Rotterdam, misschien ben je er wel eens west, daar staat met grote letters de zin van de apostel Paulus op het kerken. Oerwin het kwee, mij het goede. En soms joggen we om ons heen dat mensen toch het goede doggen, ondanks die reflex van in die spiraal van geweld te komen. Een van de eerste gijzlers die het Hamas vrijlitten had, verleden jaar, wie een oude vrouw, Johannet Lipschitz. En toen ze met het Rode Kruis voortbracht waren, misschien had je het wel zien, ik vond het enorm speciale beelden. Stut ze de hoorn uit naar die Hamas-strijder, die hier staat het geweer. En hij moest dat geweer wel loslaten. En ze zei in hem, shalom, salam. En ik moest aan deze vrouw denken, want deze weken kwamen die fjouwer kisten. Met de fjouwer lichaams van gijzelers waarom. En een van die fjouwer wie haar man, Obed Lipschitz. Hij hier hem altijd bot inzet in de kibbutz. Hij was een vredesactivist. Als Palestijn ziek waren en ze moesten naar het ziekenhuis in Israël, dan begeleidde hij die mensen. En nu is hij zijn kisten daar in dat showproces. Hoe moet je dan die woorden van Jezus haar je vijanden leef begrijpen? Deze week wie in Trouw een interview met Nolafar Amizan. Zij organiseert peteren in Arnhem met Palestijn. En mensen komen zo in contact met Palestijn van vlees en bloed. En jongen, hoe volle die persoon dan liekt op een gewoon mens. Want een Palestijn is net per definitie een Hamas-terrorist. Maar een mens die praten kan met mij, met die. En zo zijn er soms van diezelfde krachten die hoop bieden. Ik juist nou in deze drege tijden. Lucas, het seks, haatstik. Tien jimme, die naar mij harkjes is ik. Haf je me vijanden leef. Doch de leu die je me haatje koert. Zegen je die je me vervlokken. Bid wat die je me te nij komen. Keer hem die jou op de ene wang slacht, ek de oren ta. Als een jou de mantel oppakt, moet jou hem de oren kleren net wegen je.
Jou aan elk die jou om wat vreegt, als iemand jou wat oppakt, eerst keer dat net waarom. Liek als je me willen dat de meesten je behandel je. Samat je haar ek behandel je. Als je me leef hebben, die het ek van je me houden, welke dank kunnen je me daarvoor verwacht je? Want ik de zondes hebben leef, die het van haar houden. En als je de je goed doggen, die je goed doggen, welke dank kunnen je me daarvoor verwacht je? De zondes doggen dat lieke goed. En als je me lienen om meesken, dat je me wat van hoop je waarom te krijgen, hokker dank kunnen je hem daarvoor verwacht je. Ik zondes lienen on oren zondes, met het doel om liekevolle waarom te krijgen. Nee, have je me vijanden leef, doch haar een goed en lien uit, zonder wat waarom te verwachten. Dan zal je me leen grut wezen. En je me zullen baan wezen van de Allerheegste. Die Thomas echt goed is van de ondankbaren en de minnen. Wees daarom barmhartig. Liek als je me heid dat ek is. Oordeel je net, dan zal God ek net oer je me oordeel je. Veroordeel je net, dan zullen je me ek net door God veroordelen worden. Spreek vrij, dan zullen je me vrijsprutsen worden. Jou, dan zullen je me joen worden. Een squanderem jitte, wordt je me dan tapat. Iemand die het onstand is en squodde, iemand die het oerrennende vol is. Want mij, de jitte, die jimme jouwen, zullen jimme tametten worden. Ontzaf hier het evangelie.
Verdorven en scamper van gemis. Een lied schreeuwt terug Huub Oosterhuis en oorzet terug Margriet Poortstra. Verdorven en scamper van gemis, van bonnen en doel verlitten. Dit leven dat geen leven is, van het bestaan geen witten. Doch iepen jou, die dwijnend jacht, let us dit jou beminnen, net in een nacht alleen. Ja, tijd is us jouw namen zijn, die wij nog altijd kennen. Daar is de rop om rjucht in lijn, sa bin wij uit jou bennen. Wees do de minste meensket naist, dat wut had us op het boen, ont bange lippen sinjon. Dit geen de wegen van jou wut, geen lot is voor haar weilijn als jou. Jo plant je het lippen voort, jo ha jo laan haar tas zijn. Voor stien wudde wierd van dauw, jo zille lok verliene, en dit versmitten wiene.
Laat us bidden. Heer, blauw bij us, want de dij rent naar de eind en het wordt jong. Blauw bij us, Heer, als wij bang binnen voor het juster in deze brood. Bang binnen voor het juster in uw eigen leven. Blauw bij us, Heer, als uw eigen ziekje omjocht in dat juster. Wees mij us en jou uw nije krijft, troch de glans van jouw heerlijkheid in uw leven. Zongend bidden wij. Heer God van hemel en aarde, wij danken jou voor jouw leefde en goedens. Voor uw jongens meenschap hierin om deze kerken heen. Dat wij op deze 19 juni vrijheid en vreugde hier bij Noord komen meien. En we bidden voor alle mensen die het vastzitten in een geweldspiraal. Van geweld op geweld. Dat ze de geest van verzoening krijgen mij om de onderin van haat en vijandskip terug te brengen. Zongend bidden wij. Wij bidden voor de mensen van de Oekraïne, van Israël en Gaza, van Congo, van Soudaan. Dat zij die haar inzetten voor gerechtigheid, de hopen en de kracht krijgen om terug te zetten. Een uitweg te vinden uit geweld en een paad naar blijvende vrede. En we bidden daarbij voor alle politieke leiders. Dat ze haar verantwoordelijkheid oppakken. En dat doggen voor alle mensen. Zongend bidden wij. Wij bidden voor u zelfs. Als we flink wezen willen. Als wij u zelfs daarbij soms oerazen. Dat wij u kwetsbare kont zien laten mij on elkaar, on jou. En wij bidden voor alle mensen die het moeilijk hebben. Die het liefje matten mij een beheining, geestelijk of lichamelijk. Zijn er mij echte adequate help en goede zorg. Zo bidden wij zongend. Wij bidden jou nou in de stilte van uw herten. Laat alles wat u dwars zit, wat we moeilijk vinden, laat dat daar een zegen worden. Zo bidden wij jou zongend.
in uw hart en in uw huis. In uw komen en in uw gaan. In uw leven op uw ziektocht. Bij de eind, naar begin. Om uw Heer ontvangen, thuis te brengen. Amen.
Liedje, bedankt. Ja.